Twee winterslien stien we momachtig sneeuw te schouwen. Vanzelfs om een overstedenroute sneeuwvrij te maken en te zorgen voor betere ijsgroei. Friesland kreeg een doel zelfs type van het leger. Maar waar wordt die helpt takkenwinter wel vervangen door robots. Studenten van de NHL waren uitdagen om haar technologische kunde in de praktijk toe te passen. De bestaande sneeuwschuiven zijn met mensen erop. Deze is ontwikkeld voor op dun ijs, zodat hij daarop sneeuw kan gaan. En komt een Elfstedentocht hierdoor dichterbij? We hopen van wel. Deze haalt het sneeuw van het ijs af en dit bevordert de ijsaangroei. Nou is de Overstedentocht direct omtinken voor het waardgebied. Want dat er olie het kwetsbare natuurgebied inlekt, hoe zou een robot dan helpen kunnen? Studenten komen met verschillende oplossings. Deze robot schept nou nog popcorn, maar waar wit is Roelen Peer hier de beschermer van het waard. Dus, ook de sneeuwruimers die hebben natuurlijk die gaat in het eerste jaar.